Goejoen en welkom bij Joert. Een volwaardig aanbod van Frieske radio en televisie moet verankerd worden in de mediawet. Dat staat in een rapport van de commissie Hoekstra dat van de media in Den Haag onbeen is, ons staatssecretaris Dekker. Nevens de commissie Hoekstra vreeg de bijzondere positie van de Frieske taal ek om bijzonder beleid. Uitgangspunten van dat beleid binnen nevens de commissie een volwaardig programma-aanbod in de Frieske taal en een eigen regiodekkende stuurder voor de Friestalige programmering. Het Rijk is op dit stuit waande om nieuw beleid voor de regionale omroepen te ontwikkelen, omdat die omroepen takken meer oergenen van de provincies naar het Rijk. Dat is belangrijk, dat het Fries in de publieke omroep wordt gewaarborgd. En dan ga je na, wat is waarborgen? Wat betekent die bijzondere positie ten opzichte van het Nederlands is gelijk in de provincie Friesland? Wat betekent dat? Een pluriform, breed aangeboden programma in de publieke omroep. De vraag is of je niet kunt bezuinigen en een goed aanbod kunt behouden. Volgens mij hoeven die dingen elkaar niet onmiddellijk te bijten. De directie van Omroep Friesland zucht de bevindings van het rapport als een opstekker. Er wordt op dit stuit een soort discussie gevoerd om de regionale omroepen opgaan te letten in een landelijk venster op bijgelijks Nederland 3. Er gaat het vorig oer van de provincie naar het Rijk. Maar met de conclusies van de commissie Hoekstra wordt duidelijk dat voor Omroep Friesland mogelijk een uitzondering maken werken moet. Het allerwichtigste is dat hij begint, Hoekstra, om te zeggen in zijn rapport dat het Friesk echt erkenning verdient en dat daar echt een volwassen mediabedrijf bij moet. Nou, en dat is de omroep. Ik denk wel dat het regering net omheen kan. Dit is net zomaar even een advies. Het vorige kabinet het is een commissie in het leven roepen. Dus ze moeten er ook wat mee. En wij zullen nou met de staatssecretaris ook importeren om te zien hoe moet dat dan financierd worden. Op de dag dat de bevindings van de commissie Hoekstra in Den Haag bekend maken binnen, is het personeel van Omroep Friesland op een hichte gebracht van de plannen voor een flinke ingreep in de programmering op de regionale stuurder. Vanwege bezuinigings is dat nevens directie en haatredactie noodzakelijk. Van eind september al zullen gruttal titels als Bopperslag, K-route, Clipkar en Neet op Vreed verdwijnen. Ook op de radio verdwijnen verskate omroepprogramma's. Als apart programma gaat dat eruit. Dat betekent net dat we niks meer om sport of cultuur of muziek doen. Sterker nog, er komt een magazinefarm in de tweede jaloeren vanaf september, eind september. En eigenlijk bezieken we om volle meer sport, volle meer cultuur, maar net meer op één programma, maar door de hele week heen. Dus het gaat net om de titels, maar het gaat om steeds maar de inhoud ervan. En dat willen we juist doorheen houden via deze nieuwe programmering.